Jongens, Kees, hij van even moeten blazen en Sierra ook. Zoveel tijd van de neef niet meer mocht doen, hoor. Komt nooit goed. Zie je ze klaar? Het is hier toch een dooie boel. Er is hier niks, geen ontspanning, geen verdien. Maar je dit niet tegenkomt, ja pak je spullen samen op. En je dan niet, blijf je toch lekker hier. Het is hier nat, het is hier koud. En de stint op komt dit wind. En die tegen op het jaar. Keine straf, maar daarvoor een beetje ziel, ja toch hou. Feest tv, niet veel nodig, was ben